bij het programma Gewest-Friesland. In dat programma lieten we altijd reportages zien die iets uitstuurden waren in het programma van Gewest tot Gewest, van de Nationale Omroep. Maar we zijn nooit dwaande met een wekelijkse serie. Dit is het tweede programma daarvan over de Prins Willem, een schip wat in Nederland bouwt. Het is een oud VOC-schip van de Verenigde Oost-Indische Compagnie. Wat nijbouwd is en wat naar Nagasaki in Japan vervierd is. En waarin alweer Nederlandse bedrijven hun werk stutsen na. En dat werk is alweer veel meer terug Johan van der Zee. Die het dus roenom in Nederland-West had. Ja, in Middelburg en ergens in Zeeland werd het houtwerk wat Grustepad die waar. Of dat weer Zuid-Hollandse eiland. In oude water werd het touw slijm waar. Overal. Ja. En dat moest ik ook een beetje in de gaten houden. Waar gebeurt dit en waar gebeurt dat? Ja, maar het werk was toch ook wel coördineerd? Ja, wel coördineerd. Ja. Dus de man die in de reportage voorkomt, die in Makkum meestal weer, die wist precies wat alles gebeurde. Dus, ja. Nou, maar ik eerlijk zeggen, ik herinner me daar net zo vol van. Hebben we er in Friesland net twee met slijm dat we dat je bouwt, hè? Nee, net een soort. Net een soort. Door het kleer weer, door het te wetterlitten weer. Ja, een fotootje maken. En daar had wel een stukje in de kranten staan, maar nee, er is net een soort aandacht aan besteed. Dat vonden wij wel aardig. Want dan gewoon je. Dan hebben wij een beetje de primeur van het hele verhaal. Ja, dus, want je had de film uitgestuurd met de krigsdagen in december. Waar extra stuurtijd kregen, want het worden een oren en ja. Dus dat waar in omroepkringen wel een groot project neemt. Hè? Dus waar ik dadelijk zei, nee, dan had je maar apart stuurtijd voor krijgen. Ja, maar wij hier in Friesland hadden er eigenlijk niks van maken. Dat is, Hans Kons hadden die doe ik net, maar die hadden net erop van, goh, Schoenbol, wat geweldig. Wat kennen wij wat? Wat kennen wij wat? Nee. Het moest eigenlijk net duidelijk zijn dat het een nepskip was. Maar waarom is het een nepskip? Nou, de VOC-skippen die winnen al hier van helemaal van hout. Ja. Hier weer een stalen romp. Ja. En daar gaan ze hout omheen geslagen. Ja, dit moest net zinken. Dat is, nee, en dat weer goed keper. Ik bedoel, als alles van hout, alles van huthout, dan zou het nog volle duurder zijn. En die constructie zou ik volle moeilijker zijn. Ja. Nou, hier is de farm, die weer er al, in stiel. En daar gaan ze dat hout op. Verschroefd, zeg maar. Ja. Hoeveel mensen denk je toch ongeveer dat aan dat schip werken? Ik denk een paar 100. Ja. Dus het wie een mooie werkjouwer? Het wie een mooie werkjouwer. Het wie voor die werf zeker in Makkum. Daar waren de eerste gewone mensen die daar gewoon werken, die hadden onder die stiel en romp hadden werken. Nou, later kwamen daar al die timmerlieu. Het timmerlieu die net in Makkum zitten, maar ergens op de Zuid-Hollandse eilanden, die kwamen naar Makkum. Die hadden er door een heel schoft aan het werk geweest. En toen kwam de man van Staalkabel uit Amsterdam, dat waren touwslagers. En die hadden een schoft aan het werk geweest. Die ga ik mooi west naar Japan, want dat touwwerk moest weer afwerken worden. Dus, een heel soort mensen. Een heel soort mensen. In Japan nog weer een soort mensen. Dus, van profiteren. Ja. Goed. Nou, leven maar zien. Wij waren vorige week online bij die grote pjellen die naar Makkum waren. Op dat punt beginnen we weer. De Prins Willem in de hal begint langzaam te lijken op het grootste spiegelschip van de 17e eeuw. 68 meter lang en 14 meter breed. Hout verbergt staal. Tropisch hardhout Iroko wordt daarvoor gebruikt. Met het oog op de omstandigheden in Japan.
groot VOC-schip had 4 ankers. Het plechtanker, het dagelijks anker, het tuianker en het werpanker. Het zwaarste anker woog toen maar liefst 4500 pond. Dat hoeft nu niet meer. De ankers zijn ook hol, maar lijken echt. De Prins Willem was versierd met ruim 300 beelden en ornamenten. Wim en Riet Schuurs uit Berkel en Schot in Noord-Brabant hebben ze allemaal gemaakt. Niet van plastic, maar echt uit Iroko gehakt. Wat machinaal kon gebeuren hebben ze gedaan, maar ieder beeld moet met de hand worden afgewerkt. De dokhaven in Middelburg. Hier is de Prins Willem in 1649 op stapel gezet. Onder leiding van scheepstimmerman Cornelis Speldernieuw. 880 gulden verdiende hij aan de bouw van het schip, dat toen in totaal 100.000 gulden heeft gekost. Het wapen van de opdrachtgever, de Zeeuwse Kamer van de VOC in Middelburg, prijkt nog op een gebouw in de buurt van de dokhaven. Het is ook een Middelburgs tafereel waarmee de schilder een deel van de achterzijde van de Prins Willem versierde. De scheepsschilder koos toen een Middelburgs stadsgezicht. De Makkemer dorpsschilder doet het hem nu na. Probeert niet alleen in dit schilderij, maar ook bij het beschilderen van de beelden de oude kleuren terug te vinden. In de hal in Makkum vinden de onderdelen die op andere plaatsen gemaakt zijn, zoals de rolpaarden, hun plek op het schip. Ik vind het knap zoals hij erbij zit. Opzichter Van Drunen van het Bureau voor Scheepsbouw loopt de hele dag heen en weer om de opdracht, betrouwbare gelijkenis, zo goed mogelijk te laten uitvoeren. Oké, we ronden hem even af. Ik vind hem mooi op diepte ook, vind je niet? Hier nog even wat beter bij. Dan komt hij wel iets rond te liggen. Ja, maar dat hij een beetje vorm heeft vind ik niet erg.
Als je nou vraagt, ja, wat doe je zo'n hele dag? Dan loop je toch wel van hot naar her. 5 minuten geleden zat ik in de technische ruimte. Daar hebben we de puttings bepaald voor het strak trekken van de meerdraden. Dat is een essentieel belang later, als het schip gemeerd gaat worden in Japan. Dan hebben we dus extra puttings aangebracht om die draden, als we te veel slek hebben, door te kunnen trekken. U gebruikt vaktermen, hè? Als we te veel slek... Vaktermen als het luizenplegje, het stilletje, het galjoen, dat waren begrippen die voor 2 jaar terug nog niet spraken. En dit is toch wel een unicum, dat er een schip wat in Nederland gebouwd is, gaat in Japan. Wordt het nou een schip of wordt het een heel mooi meubelstuk? Als je nou zegt, wordt het een meubelstuk? Ik heb wel eens de neiging om te zeggen tegen de timmerlieden, jullie maken het te mooi. Laat het eens een beetje ruiger eruit zien. De timmerlieden die aan boord lopen, hebben echt de neiging, die komen van de jachten af. En op een jacht moet alles glimmen en spiegelglad zijn. Maar dat hoeft voor mij niet, want dat was het 300 jaar geleden ook niet. Er werden de schepen gebouwd met als hoofdgereedschap een dissel en een flinke zaag. En er werd er niet zo nauw gekeken. En de gegroeide krommers die je nodig had vroeger, ja, die werden uit het bos werden ze aangewezen van die krommers moet ik voor hebben en die moet ik in de kont hebben achter. En dat hadden we natuurlijk hier niet. Overal in Nederland gaat het werk door. In Zoeterwoude maken ze de katrollen, in scheepstermen blokken genoemd. Dit is een heel groot 3-schijfsblok. In totaal zijn er 472 blokken voor de nieuwe Prins Willem gemaakt. Voor het tuigen van het schip is zo'n 8,5 kilometer touw nodig. Er wordt kunststof voor gebruikt. Bij Staalkabel in Amsterdam zijn de voorbereidingen in volle gang. Het echte tuigen kan pas beginnen als de Prins Willem buiten ligt. Het is zover. De Prins Willem kan naar buiten. Hij staat nu nog op de vloer van de hal en moet naar het water. Dat is een karwei dat 3 dagen in beslag neemt. 4 uiterst wendbare platformwagens worden onder het schip gereden. Ze zijn in staat het 900 ton zware gevaarte op te tillen en naar het dok in de hal te rijden. Dit hebben we nooit gedaan. Dit is nieuw. Is het spannend? Spannend? Nee, ik geloof het niet. Misschien. Nu nog niet. Wordt wel. Het wordt misschien spannend. Ik reken er niet op. Dank u wel. De afstand naar het dok is nog geen 100 meter. Toch duurt het uren voordat de Prins Willem daar is aangekomen. Dan wordt het dok volgepompt. Als het water in het dok hoog genoeg staat, drijft de Prins Willem. Handkracht is dan voldoende om het schip naar de uitgang te trekken. Nee, je moet er eerst voorbij, anders zak je op het ponton. Anders zak je op het ponton, we moeten voorbij het ponton. Eerst voorbij het ponton halen. Kijk, binnen, binnen,
Het is ongelooflijk dat het nog steeds mogelijk is dat zoiets gebouwd wordt. En het is precies zoals het model en op de tekeningen en van foto's die we hebben. Ondanks dat er ijzer in is verwerkt, is het toch een prachtig geheel geworden. Bent u er blij mee? Ik vind het een ontzettend mooi ding. Ik ben er heel blij mee dat het gebeurd is. En ik vind die tijd ook een van de mooiste tijden van de Oost-Indische Compagnie, van de scheepbouw. U herkent hem? Ja hoor, zo zagen ze eruit. Vorm, het oplopen, dat ronde, dat schuine oplopen van beneden naar boven. Het is moeilijk te maken hoor, het is op een model al moeilijk te maken. Nee, het ziet er wel keurig uit. Nee. Eventjes met u in contact met mij van Duivel wat er gaat gebeuren. Een nieuwe fase. Het schip ligt buiten en er kan in de hoogte gewerkt worden. Dat moet snel, want er is nog 1,5 maand tijd. Half juni moet de Prins Willem klaar zijn. De ondermasten worden meteen geplaatst. En even stoppen, Hans. Stop. Dan God zegen het begrepen. Ja. Een oud gebruik wordt in ere gehouden. Onder iedere mastvoet hoort een munt te liggen. Mijn zegen heeft hij. Ja, mijn zegen heeft hij ook. Even. De versiering van de Nederlandse schepen uit de 17e eeuw lijkt nu overdadig. Toch was het toen in vergelijking met andere landen heel ingetogen. Want het moest op een koopje. Maar de schilder wist, door bepaalde kleuren te gebruiken, de indruk te wekken dat het alles goud was wat er blonk. Tenminste, als de zon scheen. Of als het kaarslicht brandde in de lantaarns waar een man rechtop in kon staan. Allemaal tegelijk. Ken dat? Fred? Ja, ben je weer? Ja. Kom maar, tel op. Wacht even. Beetje naar voren. Ja, klein stukje naar voren. Fred er achteruit. Nou jongens, even sluiten. Dan gaan we even door het gat rijden. Geen flauwekul. Oké. Ja. Dikke easy, hè? En dan ga je naar buiten. Ja. Heel langzaam, hè? Daar komt hij. De Prins Willem had een leeuw als boegbeeld. Bedoeld als angstaanjagende versiering. Voor Riet en Wim Schuurs was het in het hele karwei een van de laatste loodjes. Voor zover je daar dan van kon spreken, bij een beeld dat 2 ton zwaar is. Een beeld zo groot dat de een van afstand moet kijken hoe de ander de vorm hakt. Nee, lager. Het is eigenlijk goed gelukt, hè? Nou, het
is namelijk zo, als ik met beeldhouwwerk bezig ben, dan kan ik gewoon niet meer ophouden, want dan wil ik gewoon doorwerken. Hè? Bijvoorbeeld ook s'avonds laat en zo. Ik lig iedere avond laat in bed. Alleen omdat ik altijd maar ermee bezig wil zijn, feitelijk. Dus ik wil het altijd maar klaar hebben. Maar, je zit ontzettend veel nachtwerk aan ook. Nou, vooral het ook bepraten en uittekenen en ja, zo verschillende dingen. Het hele beeld is opgebouwd uit meer dan 30 op elkaar gelijmde stukken. In het binnenste zit een brief aan de bevolking van Japan. In de veronderstelling dat die er pas over 1000 jaar weer uit zal komen. Die kop die moet wel echt duidelijk Dat moet duidelijk zijn, maar dat moet uitkomen. niet echt helemaal bovenuit steken. Hè? Het is natuurlijk spannend. Zo'n moment dat het beeld zijn bestemming bereikt. Past het of past het niet? Het past niet, maar het lukt tenslotte wel. Maar dat is een andere zaak. We blijven los. Witte rijden. Hij zat nog steeds, of niet? We zijn nu aangekomen in december van 1985. Dat wie had ik dat station een warme simmer. Dan ken je wel dat hier nog gebeurt. Ken je een mooie opname, meidje. Hè? Dus, spul zit boeten nou. Ja, en nou, vooral dat taalwerk. Ik ga heel tevreden, maar de cameraman gelukkig net. Want die man ging heeg. En die vonden dat helemaal geen probleem. Dat ze heen moesten en dat ze dan echt nog maar de touwwerk konden moesten. Ja. En hoe goed dat touwwerk eigenlijk een keer, dat geven we na een week of verder, als we weer op een ijsshow naar de Prins Willem in Gewest-Friesland.